Nou, laat me dit ervan zeggen. Overigens een heel goede vraag. De bikers bestaan al 5 jaar. Bij de laatste awarduitreiking in Paramaribo waren ze ook genomineerd voor een van de beste afdelingen. Ze hebben dus een award gehad. Dit is van hun. En we kunnen zeggen dat de bikers hun bestaan hebben bewezen hier in Nikeri. Het zijn jongens die goed gemotiveerd zijn, ze weten waarvoor ze werken. En we hebben de output gezien van de wijze waarop deze jongens werken. Dat heeft gemaakt dat we de afdeling hebben uitgebreid met nog een aantal mannen. Ik denk dat de bikers in Nikeri nu uit 11 of 12 man bestaan. En het werk dat deze jongens doen is geweldig. Die mannen worden ingezet voor verkeershandhaving. Ze worden ingezet voor begeleidingen. Maar meer in het bijzonder, voor en na school, moeten ze letten op onze kinderen. En waar zaken verkeerd gaan met onze kinderen, moeten ze correctief optreden. En ze hebben hun bestaansrecht binnen de Nikeriaanse gemeenschappen bewezen. Met betrekking tot hun 5-jarig bestaan is het de bedoeling, ze hebben al een paar activiteiten in planning. Ze gaan een fietsentocht binnen Nieuw Nikeri organiseren. En als ik het goed heb, is dat op zaterdag aanstaande. En ieder wordt opgeroepen te participeren aan deze fietstocht. Omdat het onze jongens zijn. En ik denk dat ze de plaats verdienen. Hier in de Nikeriaanse gemeenschap, waartegen u kunt zeggen.